Ja, mensen, dit is weer Neet op Vreed. En dan zou je hem zeggen, het vrekt u niet dat het haast oktober is. Maar dit waar is het simmer in Friesland vanzelfs. Op tafel directeur Koiker. Hij vertelt hoe hij het Antillen-drama zelfs beleven had. Djoeke onderzoekt het gevaar van hinder en wijn. En wij praten met de man die het onder oren dit ongelooflijke verhaal optekenen. Ik ga vroeger altijd naar de horen. Ik heb even nog een keer horen. Ja, nou, dat heb ik goed niet, hè. Ja, dat krijg je even van, hè Monique? Ja. Wat is Ja, dat? wel, ja. Nou, daar praten we aan z'n vier doen. Oké, Maar we beginnen oké. met hij. Ja. Monique Miedema. Ja, ik zeg je prachtige model. Ja, mooi. Hè? Snijn, modeshow van die merk Bayoni. Ja. Krek achter de naaimachine wat? Ja, ik ben net achter de naaimachine weg. Ik ben nog de laatste hand aan het leggen aan de haute couture. En de derde show is dan een haute couture show met allemaal vreemde mooie gewaden. Dat is natuurlijk mijn leven. Dat is geweldig. Dus, We praten er aan meer. Doe Wat leuk is, om dit programma vind ik zelf. We gooien ze gewoon die model door het programma heen. Zullen we dat Heel doen? leuk, ja. Nou, we Doe beginnen met deze groep. Wat kun je hier vertellen? Nou ja, dit is nog van de zomercollectie. Zwart-wit-rood is de kleur van Bayoni. En daar ben ik heb in het begin zo even moeten opvallen, dus we doen zwart-wit-rood. Nou, zwart-wit gestreept, het valt op. Strak. Het is strak, hè? Ja. Ja. Nou, de volgende. Nou, volgende. Dat is ook mooi. Wat is dat? Nou ja, ik ga dus met mijn meiden door het hele land en dan doen we promotie. En dan hebben ze altijd grote strikken op, hè? En dan staan ze bij een heel groot peert. Ik heb een heel groot Friese peert, Bart heet hij. En daar staan ze dan bij met de grote strikken en dat vindt iedereen even leuk. Ja. Nou, En prachtig. petjes natuurlijk. En zelf ook mooi. Ja. Is dit eigen creatie? Ja, altijd. Ja. Dat is Ik heb al de laatste 15 jaar geen kleren meer gekocht. Nee? Nee. Nou, dit is de laatste. Nou, we zoeken nog een heel soort. Ja. Prachtig, genieten we van. Kom, we beginnen op tafel. Oké. Zo, hier staat even die badjas in voet. Dat is ook wel spannend al hier. Ik ga even op tafel. Ja, een lieds squorken in het beton. Zwager van de zwierste man in het professionele leven van Frans Koiker. Als directeur van de Wenningstichting Woon Friesland mast hij het puinromje naar het drama bij de Antillen Flat. En deze week kwam het verlossende wut. De flat is veilig en de bewoners mooi voor de Christ haar hoesverien. Frans Koiker, welkom. Dank u wel. Het persoonlijke verhaal, en ik wil eerst helemaal beginnen, want heel uit een gigantisch blok beton. Is dat de grote schuldig? Ja, dat is een stukje van de galerijplaatsen die op 23 mei naar beneden kwam. En in zijn geval een aantal andere platen heeft meegenomen. En ervoor gezorgd heeft dat 100 gezinnen uit hun woning moesten. En nog steeds nog niet terug zijn. Nee, die waren ik voor een hele aparte dag voor jou. Want het leek mij aardig om met jou een reconstructie te maken. Een man in het pak, een manager, die er is om, nou ja, vooral die mensen een goed plakje te jan. Maar ja, ik hoe het geld gaat. En dan maak je in één keer persoonlijk. Ja. Vertel eens, hoe kreeg je jou het nijs daar op die 23e maart? Nou, het was een hele mooie dag. Kijk eens nou, hè. We hadden 's morgens een hele mooie presentatie gehad over de ontwikkeling van de bevolking in Friesland en hoe dat verder gaat. En dan krijg je een heel mooi perspectief hoe het allemaal in de toekomst in Friesland eruit ziet. En eigenlijk was dat hartstikke mooi. En ik zou 's middags naar een overlegvergadering met de ondernemingsraad en even snel nog tussen de middag een broodje eten. Ik heb altijd 2 broodjes kaas bij me, dus dat gaat dan even Zelf snel tussendoor. Ja, dat weer thuismaat net uit de kantine? Elke morgen, ja. En toen kwam opeens mijn secretaresse binnenstormen en die zegt van, er is een galerijplaat naar beneden gekomen in Leeuwarden. En nou, er was even paniek op de gang bij ons. En gelijk was er iemand die zegt van, nou, dat staat op Twitter. Ja. En we liepen naar een computer en dan zie je opeens het plaatje, foto. Ja, jij die foto ik mooi nam, dan kunnen we even een shin. Ja. Nou ja, je ziet dan een foto Ja, dit is hem. en als je dit dan ziet en je hebt alleen maar gehoord er is een galerijplaat naar beneden en je ziet die foto, ja, dan hoef je niks meer te vertellen. Dan weet je gewoon, dit is hartstikke mis. Ja, maar denk je dan, dat is mijn gebouw, of denk je, luid er in onder? Wat is de eerste gedachte? Nou, de eerste gedachte was inderdaad van, er zal toch niet wat onder liggen. Ja, precies. Zijn er slachtoffers? Dat was eigenlijk ook de eerste vraag. Op dat moment wist nog niemand dat goed. Maar we zeiden van, dit is dermate ernstig. Ik ben gelijk met een collega in de auto gestapt. Ja, mevrouw Hoekstra. Sigrid Hoekstra, ja. directeur wonen bij ons. En we zijn in die auto gestapt en gelijk er naartoe. Ja, hoe gaat zo'n ritsie? Hoe heurt ried je dan? Van iets grauw? Nou, ik ben redelijk beheerst. Dus volgens mij hebben we niet al te gek gereden. Maar je wilde wel zo snel mogelijk zijn. En dan het peteer, maar ook koor. Want alle rampscenario's gaan denk ik door je heen.
Ja. Waar heet het dan over? Want je weet Nou, wel in dat die het auto heb je het verhaal over van wat weten we van die flat. In de auto even gebeld naar wat collega's die gewoon met het technisch beheer belast zijn. En dan vraag je wat weten wij, was er iets aan de hand of zo? En dan krijg je al vrij snel van nee, dit is een hele normale flat waar niks meer aan de hand was. En dit is een volslagen verrassing. Dan rijd je naar Ljouwert, dan zie je op een gegeven moment die Antillenflat, er staan al je mensen omheen. En wij hebben een compilatie maken van de beelden, wij winnen natuurlijk ook gauw bij als Omroep Friesland. Ja. En dan zie je dit uit je auto stappen. En jij moet er wel van vertellen wat je zelf erbij vielde, wat je zelf zeggen. Ja, oké. Nou, het eerste wat je, als je daar aankomt en je hebt dat plaatje gezien, dat is maar zo'n klein plaatje op zo'n scherm. En je komt dan voor dat grote gebouw, dan is dat, daar komt heel erg op je af. Geweldig indrukwekkend dat je dus ziet wat er echt gebeurd is. Want hier ligt dan nog maar een klein stukje van die plaat. Maar als je er vlakbij staat, dan is het ontiegelijke bende platen wat daar naar beneden gestort is. Tonnen. En nou, gelukkig waren er gelijk mensen ter plekke die ook al wisten van... met name de politie en de brandweer die zeiden van nou, volgens ons is het allemaal goed afgelopen en ligt er niemand onder. Wat is dat dan? Ben je dan heel blij voor het Ja, dat is in ieder geval die eerste grote opluchting. Ja, pak je dan ook Bekoor even beter als directeur? Nou nee, want je wordt onmiddellijk bezig gehouden. Want iedereen komt op je af. Met name ook de media die kwamen op ons af van nou gelijk eerst de commentaar enzovoort. En eigenlijk wat je op dat moment alleen maar kan zeggen is van ik ben blij dat er dan geen slachtoffers gevallen zijn. Nee. En je merkte wel dat onmiddellijk, dat is gek in Nederland misschien, maar onmiddellijk komt dan de vraag op tafel van hoe kan dit? Ja, en heeft er iemand schuld aan? Dat soort vragen komt onmiddellijk. Terwijl je iets hebt van, wacht even, laten we blij zijn dat er geen slachtoffers gevallen zijn. En volgens mij weet niemand nog wie de schuldig is. En de eerste zorg ging inderdaad uit naar die huurders. Ja. Want wat ik al zei, je bent dan een directeur, je zorgt dat alles goed geregeld wordt voor die duizenden huurders. En waar ging je dan staan? Steen je dan bij de hulpverleners of steen je achteraf? Nee, nou, je komt eraan en het zijn allemaal rood-witte linten. De zaak was afgezet, dus dan ga je toch maar even onder het lint door. En nou, daar staan allemaal mensen een aantal mensen die verantwoordelijk zijn. Hè. Dat is allemaal heel goed geregeld, kom je dan opeens achter. Ja. Dat de politie de zaak van elkaar heeft. Maar wie er een scenario trouwens bij hem? Wie er een draaiboek? Nou, we zijn wel voorbereid natuurlijk op rampen of gekke dingen die gebeuren. Maar dit voorziet niemand. Hier ben je niet echt op voorbereid. Nee, en dan zeg ik jou de steen. En dan ben je eigenlijk even de regisseur van een Lietse aardbeving. Want 160 mensen, die moeten dat huis dan uit, of dat gebouw uit, slangen, alles moet ze achterlitten. Wat zei je die mensen? Nou, dan ben je misschien toch een beetje te veel een directeur, want onmiddellijk ga je de taken verdelen. En het was Sigrid Hoekstra, jij zorgt ervoor dat zeg maar, alles wat met die mensen gebeurt, dat we daar met elkaar de goede dingen regelen. En ik moet toch maar zorgen dat zeg maar, de communicatie richting de media goed verloopt. En heet dat goed in? Vind je dat zelf? Wat zei je? De communicatie naar de media en naar de mensen? Nou ja, je kan op dat moment niet zoveel zeggen. Behalve je eerste indrukken van blij dat er niks aan de hand is met mensen. Ja. En natuurlijk gaan we op zoek naar de oorzaak. Maar de eerste zorg is onze mensen. Ja. Er komt er deze week een rapport uit. En daar wordt dan bekendmaken dat het een heel iets hier squorkenwest had. Dat de verzwaarheid eigenlijk pure pech trof zout en alles is er corrosie ontstaan in het stiel. Ja. Ik liep bij die persconferentie en dan die wat listig geregeld de cape, de mensen die daar een huis gekocht hebben, die ik wel wat leuk vind, die kregen wij net de zin als passen. En dan vreeg ik jou daar, wien ze leuk? Dan zei ze nee. En dan een paar dagen later, dan willen ze naar de Onderzoeksraad voor de Veiligheid. Ja. Dat klopt net helemaal. Waarom heb je toen net zo van ze binnen leuk en ze... ze willen yield dat was op dat moment helemaal nog niet zo duidelijk. Er was een persconferentie en we hebben uitgelegd, of nee, wij niet. De deskundigen die van buiten ingehuurd zijn, die alle verstand hebben van beton en van trillingen en weet ik het allemaal, die hebben het eindrapport gepresenteerd. Er konden ook vragen worden gesteld. Die zijn ook gesteld. En dan is het op zich achteraf ook wel logisch dat er natuurlijk een aantal mensen nog met vragen blijven zitten. Ja. En dan hebben ze de afloop met elkaar erover van hoe heb jij dat gehoord en hoe zou dat nog geweest zijn. En gaandeweg komen mensen toch weer met vragen, hoe zat het nou eigenlijk? Nou, en dan gaat het denk ik om van hoe vang je die vragen op en wat doe je met die vragen. Maar wij stonden met elkaar te praten, dus ik had het ook niet zo in de gaten moeten Nee, oké. Zoen je jezelf nog een rapport zien van Jan Kinner voor hoe je dit oplost? Het hele proces vanaf 23 mei tot nu. Ik ben niet zo van de rapportcijfers. Zeker niet als het om mezelf gaat. Ik vreeg erom.
Nou, dat wat je voldoende? wel hoort is van, en van de meeste bewoners en van de gemeente en collega-coöperaties, want het is fantastisch hoeveel reacties je gewoon krijgt al de eerste Ja, ik wil avond een dat je thuis cijfer. zit. Ik wil een cijfer, ja. Ik draai eromheen. Ja, je bent een manager. ik denk dat wij wel een 8 hebben gekregen van onze omgeving. Ja. Ruim voldoende. Ja. Voldwaande. Ja. Nog. Nou, bedankt voor jouw hartelijk gesprek. Dat stik 10, dat met naast maar weer mooi. Hier aardig beulen gewoon omdat, Nou, ik stel voor omdat je binnen te Ik stel krijgen. voor dat jij die maar meeneemt. Ja, hè? mooie souvenir van Neet op Vreed. We gaan verder maar de modeshow. Hè. De model die stien al prachtig kleer. Ik jij de muziek ook alweer. Nou, kom maar. Want ik zit erop te wachten natuurlijk. Monique, ik daag daar uit om er wat toe te vertellen. Nou ja, Was juist. dit is Stephanie, een van de vaste modellen. En Stephanie draagt eigenlijk dezelfde combinatie als daar straks. Alleen in het rood en zwart. Het is allemaal viscose, het is duurzaam en het staat prachtig natuurlijk. Hè? Kom eens even bij me staan. Want ik zorg, ze hebben een prachtig figuur. Ja. Ken elke niet het sakepi? Nou, we gaan tot 46, maar er zijn inderdaad dit binnen maar dat jurkjes. Dan, dichterbij. en dat staat ook het mooiste bij een wat kleinere maat. Maar daaroverheen heb ik ook hele mooie jassen. Hè. Dus als je wel een bukje hebt of iets dan doe je er gewoon wat moois overheen. Of een hele mooie Beoni-sjaal. Vies, ja, ik ken de hashtag cent. Ik wil die van alles wel Nee, vrij. maar Of het ze lekker zit. Zit het lekker? Ja. Oké, zit lekker. Ja. Nou, de volgende. Maestro. Nou ja, ze draagt hetzelfde jurkje dan in de wintervorm, hè, met lange mouw. En ze heeft weer zo'n strik op, hè. Dat is de opvalstrik. Hè. Dat is als ze door de stad lopen, dat iedereen Ik moet die het ziet. feest hoor. Zo, dat kan iedereen even goed zien. Ja, ja. Koike, is dit iets wat jou je vrouw ondoggen? Ja, ik ga vanavond voorstellen. Dat het wel spannend wordt. Pas er direct in, ik ken je vrouw net, maar Nee, die is iets groter. wel iets groter. Ja, een stuk groter. Ja. Nou, hij heeft het goed in. Tinker om in, hij heeft mooie hege haken. Ja, Nou, de volgende. Maar zie je dus ze draagt ook weer hetzelfde. Maar zie je op de modeshow... Ik hou ervan om zo wat indruk te maken dat het allemaal hetzelfde is. En dat het één kleur is. Ja, want daar is- krijgt een mooi groepsidee. Want er zijn kleuren, verschillende kleuren. Ja, ik voer 18 verschillende kleuren in de collectie. En alleen nou, omdat ze bij elkaar staan, staat het altijd heel leuk om het in het rood en het zwart-wit te doen. Maar op een modeshow laten we dus alle kanten zien. En hè? ik die hele pompeuze jurken. Ja, dat is haute couture, hè? Dat is wat haute telt, couture. Joert. Ja, dat is haute couture. Officieel mag je dat zo niet zeggen, want dan moet je aansloten wezen bij een gilde. Nou, dat vind ik natuurlijk weer onzin. Het is net als haute cuisine, is het gewoon, het is de hogere kleermakerij. Maar dit is een greep uit. Ik zeg haast nog wat zwart-wit. Krijgen we Ja. voorbij. Ja. Nou, dan wacht je mooi op. We gaan verder maar heer, want het succesprogramma heer is alweer onder het 9e seizoen begonnen. En de reportages over opmerkelijke Friezen binnen griezelig populair. En dit seizoen begon Fortendalen goed met een nogal historisch item, wat mij onbelangrijk over de bron Postma van Dron Riep. Janko Chris zit aan tafel, hij is verste verslagjouwer van heer. En dan maakt het volgens mij een van die mooiste heer eerd. Want eventjes over Robijn en Johannes, Ja. Postma, wat ben dat van man? Vertel. Ja, wat ben dat voor man? Dat ben wel een redelijk aparte man, zeg maar. En dat wisten we van tevoren. Ik wil toen we er gewoon in gingen, want we gingen eigenlijk vanwege een fototentoonstelling. Maar we hebben al wel begrepen dat zij daar hun hele leven al op diezelfde plaats zijn. En dat zij beiden net ooit een vrouw hadden hier, een wat lange relatie. En ze zijn altijd bij elkaar, dus een weetje al We zien dat waarschijnlijk. niet voor de heer. Ja, waarschijnlijk. Je brengt erheen in die auto, Ja. je tochten. Dit Nou komt ja, nog wel. ja, precies. En dan moest je proberen van, de wist, hij ziet natuurlijk geen idee best belanst, hè. Dus ik heb ze zelf net sprutsen, dus dat doet Margrethe op een telefoon. Ja, dat is de eindredacteur. De eigen baas en Ja, precies. de geestelijk mem van de Nou, heer. zo. En dus ik wist wel wat dingen, maar dat moest er dan wat een beetje uitzien te halen in wissel. Bij een interview en van tevoren in een bakje koffie. Een beetje peilen. Ja, want we hebben al gepraat, we hebben een tal van fragmenten voor de mensen die het net zien. Ik denk, als je het net zien hebt, moet je maar eens nog eens op internet heel nul zien. Maar dan analyseren wij die man. En je mag je vrij mooi analyseren. En dan begint het met het eerste fragment. Even zien, volgens mij, want we hebben krek al jij het in de intro oer de hoeden. Hè? Dat begint Ja. heel makkelijk goed te vragen. Ja, En ja, dit ja, oer ja. de touwen. Nou, touwen. skokkend. Heb je wat mooie oude Duitsen? Ja, en dat ik nog dan hang ik me op. En ik hing hier nog net. Ik heb 2 auto's in houden. 2 touwen in houden. Eén voor de hond en één voor mij. Ik ging de hond eerst over en dan hing zo. Zal leven.
Hier, dat is het. Hier voor de honden en één van mij. Ja, we zitten nog machinaal om te zien. Ongelooflijk, hè? Ja, ik zeg het. Niet te geloven. Maar dit is eigenlijk nog maar het begin, hè? Want vertel me eens, je zet die camera del, hij zit te puzzelen in het vregen. Ja. En dan komt het verhaal los. Dan gaat het direct los. Ik weet net hoe dat koe, of je op u zit te wachten of wat dan ik maar. Eindelijk. Ja, Eindelijk mijn verhaal niet. Dan komt Janko, dat Ja, leuk ook. ja, maar nee, want hij koe het hele programma ik net en onder Friesland koe je al helemaal niet ontvangen. Dus, maar ja, en dat ging direct los. Dus ik zei van, nou ja, hij had nou een beetje druk. En toen begon zijn broer al direct hoe... Ja, dat is Robijn, dus je waar een snack even. Ja, die zei direct van, ja, naar de hoeren. Nou, dan gingen we het al over de hoeren. En een minuut later gingen we het al over dat er hem zelf ophing en zo. Goud. Dus ja, dus een beste het interview en ik denk, wat gebeurt hier, joh? En ik hier houden een keer om die... Ja, want de stem op de achtergrond, dat is dan Robijn. Ja, die zit erbij inderdaad. Prachtig mansie, oud mansie. Maar dit- Hij is ouder. Ben je ook al eerder de maling genomen of denk je dan van dit is serieus? Hè? Nou, op dat moment dacht ik, hoe komt me hier eigenlijk? Wat voor interview is het en wat is dit voor man? Dus, en wat voor vraag mag ik nou stellen? Ja. Dat denk ik op zo'n moment. Ja, want ik eerst op een gegeven moment is maar Robijn de boet aan. Want ik denk even die Ja, wenken me eruit, dus ja, zijn we even alleen nog maar erbij. Kun je een beetje opzitten met je broer? Als er me net het zelf eigenlijk bij de straat. Dat is de baas. Ja? Ja, dat is de baas. Maar jou bent ouder. Ja, nog dat zei ik niks. Maar ja, hij had altijd het melken en de borkerij regelen en de handel. Ja, Ja. Ik vond het zo sneu voor die man. Ik denk, dan heeft hij zijn broer die wat erin op te scheppen moet, de hoeren. En jongen, hij hinkt me op. En Ja. een beetje wat een ruwe bolster. Ja, En dit zielige man zie je? ja die beweegt hem een beetje in het skaat van hem eigenlijk natuurlijk. En die zei ook al, ja, hij is de trekpleister, die man moet hem hebben. En hij houdt hem een beetje op achtergrond. Hij praat dus ook net zo vol als Johannes. Hij is gewoon wat rustiger. Maar ja, dat ken ik om. Maar ze zijn altijd bij elkaar en had je dan een hele druk aan in, hè? Dan denkt die oren misschien van, nou, let mij maar. Op een gegeven moment vregen ze gewoon geen jodenwollens naar de hoeren. Nou, dat deed hij dus net. Nee. En het mooie aan dit item is, er zit ik even, ja, voor de amateurpsycholoog onder u. Ik heb me erop botwieren. Ik heb het helemaal jongen, ik voel het helemaal wit. Op een gegeven moment begint hij in de show nou naar Oesie Mem. Zullen we eens even een show wat hij net op zei? Jou bent nooit trouwd West? Nee, jong, nee, hoor, god, nee. Hoezo net? Ik heb met water, je hebt die doden bij, en als met mensen ik ooit mijn broer of hand, ik heb net een man gereden. Ik denk, nou weet ik het wel. Ik heb me gooid, maar ik heb 12 vingers aan mij. Ik kom nooit bij mij in thuis. Kijk nooit bij mij in thuis. Met die beide hadden we net een man gereden, want hij was een man gereden. Ja. Dan zeg ik beide bij gereden en die ene ik op hebben. Dat wie woorden al, ja. Maar die man weer wat jaloers met denken, die wil mij niet kwijt. Dus hij weet het niet meer, hè. En ik weer de boeren op samen te zeggen. Ja, en hij gaat weer verder. En op een gegeven moment zei hij, vindt hij in, hè, in zijn boekje. Het hij een kruiswoord? Zei hij. Zat hij opnieuw. Opnieuw. Ja. Hij is in Kruist die man. Kom in het interview. in zijn woordzoeker is bezig. Ja. Dan zou hij, Hoe zoekt vrouw weer een beetje te let voor hem? dat ergens, is hè? een passeerstation bij deze man. Ja, ja. Ja, maar hij vertelt, maar ik wil even naar die man daar. Is het nou bravoer of is hij echt zo? Wat, heeft dat daar een idee van? Ik denk dat we dat nooit bieden zullen. Ik heb hier letterlijk nog wel afvregen. In het item is er dan ik nog een vriendin van hun, een fotograaf, er is erbij. En die zat echt, hij is helemaal net zo. Ja, daar hebben we een fragment van. Want voordat we dat sjuggen, daar wordt eigenlijk de bel troplikt. Zullen we er even een shit? Maar hij had dus een grote moeder, maar een lieds had je? Eigenlijk wel, ja. Ja. Ja, want dat van die hoeren, dat is eigenlijk net zo. Hij blikt gewoon naar Tjerk te gaan om Ja. de mooie vrouw op te sporen. ja. En dan gaat hij omkes in zijn mooi en dan heeft hij het door. Nou ja, een negerin, weet hij dan bliep me is. Ja. Nou ja, het gaat alle kanten uit. Ja, dat is ik. Het wie gewoon houden en keren. En dat maakt het item zo goed. Hè? Dat zij op een gegeven moment zei, hij blaast me helemaal op en ik denk, wat is dit voor idioot? En dat zij dan zei van, hij is eigenlijk, hij is net zo, hij is gewoon rustiger. En dan denk je van, wat zo nou? Hè? Dus dat is het wat het item sterk maakt natuurlijk. Dat zij hem een beetje erop ligt. Ja, en wat is de kracht van die? Van mij? Ja, want Thomas er natuurlijk een mooi werkje. Ja, nou ja, ik probeer het dan maar een beetje gebeuren te laten.
En om jezelf maar een beetje rustig te houden. En ik wie er mooi Abe, die studeer ik. En we zien elkaar ik moment tijdens het draaien van... Wat is dit? Ja. Dus, maar ja, het voordeel voor mij is natuurlijk, ik kan het monteren. Hè? Dus ik kan een mooie stikken eruit pakken. Dus ik probeer gewoon zo vol mogelijk van te weten te komen. Ja. En dan geven we weer om. En dan ben je weer West. Dan sjuggen ze het. Ja. En dan vliegen ze toch nog een keer onder touw. En dan blijkt het al iets te wezen. En dan, in één keer Janko, de man die ik ken als altijd Mollewutsie, die weet het niet meer. Zullen we even zien. En heb je verder nog dat span? Ja, maar ook heen geworden. Ja, wordt gewoon. Nee, met het oude jongen. Jo, ben ik wel heel erg. Hij geniet erop. Wat een kloorders. Hij geniet erop. Ja, maar jou lullen er maar niet om natuurlijk. Nee, ik lieg nooit. Ik lieg nooit. Ja, prachtig. Een parel. Ik denk dat dit een prijswinnaar is. Maar jeetje, hoe komt je weer doorheen? Ja, Nou, dat gaat zo makkelijk wel weg. Oké, dat zullen we wel wachten. Want de meeste kunnen nog heel lang genieten van heer Versels. Ik denk dat ze toch nog wel vaak op paard pist. We gaan naar Djoeke. On tafel, die kreeg ik al even. Het weer toch het weekend van de ongelokken met Hinder en Wijn. En we dachten, nou, Djoeke, dat is onze speciale verslagjouwer. Ja. Die zetten we op een Hinder en Wijn. En toen in één keer de dorst alles. Toen zei ik, moh. Ja, dat is er vol zin in. Ik ben zo happig op. Daarom heb ik weer. Ik heb niks meer hinders, dus dat is al dreig. En toen ik kreeg bij televisie begon bij Omroep Friesland, toen vonden ze mij een bekende Fries, moest ik een prijsdrukje rikken bij het Seinharien in Terhenne. Nou, gruts evenement vanzelf nou. Dus ja, het Janko ik wel eens west. Ja, dat je daar komt. Ja, nou dan ga je het wel maken, ja. Nou, dus ik kwam daar en toen zeiden ze van nou, als de prijs uitdrukt, dan komt ze op een Hinder en de Wijn en dan brengen we die daar naar het podium. Dus nou, ik stier er allemaal klopje en ik, oh nee hè. Nou, ik in die wijn achter dat Hinder en dat Hinder dat schrok van een vlag of weet ik wat en die neemt een sprong en hup in de veert. Maar die Hinder en die kar, nou dat is een nuve gezicht. Ik viel een trauma. Ja, dat trauma, dat zie ik. Ja, inderdaad, ja. Dus en dan zei ze Jemsje mij van, kies dan maar en dat Hinder heeft die. Ja, ik heb wel en heeft die trauma oefenen en daar wil ik naar zien. Hinderskanaal hier Joet in Warkum. Ja, en er gaat heel vaak wat mis op dit soort evenementen, maar als je dat Joet al goed gaat. En ik wil zelf wel eens even maar die dan zo'n bandje. Hij heeft extra verband door zijn maatje bij Hienstrieden binnen. Nou, dat valt wel mooi hè. Want we zijn hier van het publiek natuurlijk, dat Hinder er al in flirt. En hij had hem te krap bij je, no? Ja, dus je komt heel dicht langs mij. En dan gaan we ook en Sharon de Jong. Toen ik was jonger weer, dan hingen we in die tijd nog het concours. Het ene hier op het noord en het andere hier op het zuid. Toen heugt mij nog wel dat er op het noord was in Loosrijk en in Vleeg op het zuid werken bij u. Gaan we nooit weer in de baas, jongen. Maar ook al de laatste jaren hebben we zo'n soort incidenten in. Maar dat wist het natuurlijk ook. Kist het nooit uitvoeren. Deze hinders ben Wendy erin de feitelijk nog mooier, wat er wat kabaal is van het publiek. Dus zo zit je net maar te zwit onderaf? Nee, helemaal. Ik ben net extra verzekerd. Maak er wel even mee op, goed? Aan die kant? Ja, maar we moeten hier opstappen. Hier opstappen? Onder de lijst. Oeh, nou, zullen we eens proberen dat dat lukt? Ik ben heel lienig. Super, hé. En wat gaan we nou doen? De herenronde. De herenronde, en dan mag ik naast thuis zitten. Nou, geweldig, hé. Is het eng, maar het publiek zat erin? Nee. Nee? Machtig. Machtig, juist? Ja. Want dat kan ik gevaarlijk wezen, toch? Ja, maar goed, dit Hinder is heel vertrouwd, jong, maar wel heel vertrouwd en stiert super in de hand en het is een geweldige sfeer. Ja, dus hij neemt net een sprong... Nee, dat doet hij net. Ik ben een keer maar Hinder en een Wijn in de veer trekken. Oh ja, dat gebeurt mij ik wel eens, maar nou net. Hier in de veer. Ik vertrouw helemaal op die. Ik vind het al knap dat ik erin zit. Ja. Nou, dat wie het.
Helemaal super. En niks gebeurd, gelukkig. Ach, we hebben een vrouw zonder trauma. Nou, dan hebben we dat toch goed. Stoer, hè? Die Ja, in, ik heb doek, geen hè. touwen in de achterbak lezen. De redactiegeerkomst die ben dus nuttig. Dat Ja, wist ik de hele tijd goed, al. hè? Goed, hè? Heel wel eens in zijn wijn zitten? Nee, nog nooit. En? Nee. Ik heb er ook geen behoefte aan. Nee. Nee. Dat gaat vaak mis. En dan bent heel vaak mensen op leeftijd die eruit nukken. En dat net zo leuk. En Do, is dat een... Ja, ik ben opgegroeid met peert natuurlijk. Wij hadden natuurlijk een peert en ik heb wel eens... Ik had een peert, ik zei altijd, het is net een Fries peert, maar ik was de enige die dat vond. En zij had me er een keer afgegooid. Ja, dan heb ik dat was erg vervelend. En ik weet nog dat ik thuis gewoon zo hooit. Ik wil nooit meer peert rijden. En ze zei nou erop, want anders dus het nooit dat is de meer. beste methode, hè? Dat doe ik Ja, wel drie. ja. Hoengelok en dan... Ja, Mooi hebben we hem allemaal dus. Ja, Ja, dan had die ze is- gelijk die sloot en hup erop. Nou, Janko heeft de hoeren wel op zitten, denk ik, qua besten, maar hier. Ja, dat is inderdaad... ja, dus ik heb nou een trauma handen wil ik Nee. nee. Misschien komt hij nog. Nee. Ja, het zijn samen kennen met al die aparte gasten. Ik wil verder met de modeshow, de dames. Dus ik kan haast wel omvallen, zo mooi steen ze daar. Muziek en graag alsjeblieft een mooie uitles. Ja, en kijk, dit is hetzelfde jurkje weer, hè, maar met een ander hoedje erbij. Ik geef aan heel veel winkels geef ik ook voor de etalage. een Wat kost hoedje. dit nou? Dit winkelprijs, dat weet ik niet eigenlijk. Maar dit is een heel mooi model. Zie, het is nog een heel jong meisje. Een heel jong meisje. Ik verwacht Net, dat ik laat zij... het maar net vast horen, want ja, je weet het Nee, ik verwacht dat zij heel ver gaat komen als ze wil. Ja? Ja, ze loopt. Ja, nou ja, ze is nou nog maar 14. Maar het 14? een prachtig gezichtje, prachtig lichaam. Ze loopt ook met in de haute couture op zondag, hè, de modeshow. Prachtig, ziet het Nou, dan maar Schitterend. We gaan En verder. dan hebben we nog, dit is mijn vaste assistente, zij werkt ook. Hoe heet ze? Dit is Amarins. Hoi, Amarins. En Amarins die neemt meestal mijn telefoon op en ze is alles, administratief, weet ik veel. Wat En ze is allemaal. ook Ze nog, doet dat. En ze is ook nog mooi, ze is ja. ook nog mijn vaste model. Dus Vaste dit is, model? ja, het is meer ook nog, op alle foto's, posters staat Amarins. Amarins is dus skitterend natuurlijk. Ja. Maar dan mag er iets dichter bij mij komen. Ja, ik ben het dorst het om. Ja, prachtig. Ja, ik zoet. Zou ik ook bekennen van mijn vriendin. Prachtig. Ja, wel leuk hè? Ja, ze ze wel leuk vinden, ze gek op kleren. Ja. Maar rimmen terug, rimmen verder. Want we moeten verder met het programma, want ze hebben helemaal niks meer te vertellen. Want daar is nog zoveel te vertellen. Want Ja. er zijn heel veel leuke dingen on in Lim. Maar waar komt die kleren eigenlijk mooi? Nou, ik laat de kleren maken in Griekenland. Dus ik ontwerp het zelf, ik maak één zelf. En ik koop het draad koop ik in Italië. En dan gaat de draad naar Griekenland toe en daar wordt het brood. En daar wordt het in elkaar nooit. Dus dat is wel... En die doen dat ook? Ja, die Ja, doen dan dat. krijg je het spul? Ja, ik krijg ook spul. Het is wel zo. Zie, ik heb bijvoorbeeld de zomer of de wintercollectie, als ik uitlever, heb ik die eind juli nodig. Dus dan zeg ik al eigenlijk dat ik het mei in huis wil hebben. Want dat zeggen ze nou heel tijd. Hè? En dan heeft dat Santje hier best naar Griekenland te gaan. Dan kiest ik vloeiend heb- Grieks spreken en zo. Ja. Wat is dat? Wat ben dat voor mensen? Hè? Ja, ik zeg wel eens, Grieken zijn ontzettend leuke mensen hoor. Als je niet in een familie... Wat dan? Nee, zij denken natuurlijk ook over ons zoals wij over hun denken. Maar de kisten, ik werk daar met een familie. Het is een familiebedrijf. Het is Dat is de fabriek. de fabriek, ja. En er zijn hardwerkende mensen, die hebben een hele leven hard gewerkt. Hè. Die hebben zelf wat winkels gehad door het hele land. En de hele cultuur is er ook altijd geweest. De staat doet net alsof hij ons betaalt. Dus wij doen net alsof we werken. Ja. Dus de mensen die wel werken, die dus eigen bedrijven hebben, die moeten zo hard werken om wat te verdienen, omdat ze dat hele orgaan, de ambtenaren, moeten betalen. 10% van de bevolking werkt voor de staat, maar dat is ongeveer 10%, maar dat is ongeveer 50% van de werkende bevolking. Oké. Die werkt dus voor de staat. En die mooi op hun 50ste, of wat is het? Nou, die 48ste? mogen na Pensioen? 19 gewerkte jaren, 20 gewerkte jaren, mogen ze met pensioen. Kooiker. Maar vergeet niet dat als iemand voor de staat gaat werken, die moet natuurlijk de baas daar, moet die eerst geld betalen. Ja. Dat zijn enorme bedragen. Als je directeur wil worden, nou schat, dan moet je zoveel geld. Maar voor een simpele secretaressebaas, zeg maar, Ja. op een gemeentehuis, moest al €15.000 betalen. Ja, maar dan, Voor- weet zo, je, onder ja, de maar tafel. dan weet je dat als je 50 bent, of weet ik veel hoe hard, Nou, 49. dan krijg je ja. toch €100 in de morgen. Ja, dus dat is een systeem wat absoluut slecht is. En het wekt bij de werkende bevolking zoveel
woede. Hè? Dat die zeggen, ja, wij moeten werken voor hun. En de gemeente, hè, die werkt eigenlijk voor ons. Nou, dat doen ze niet. Want als je daar een vergunning aan wil vragen, nou, dat duurt maanden. Oké. Als je, nou, Wij moeten naar de show. oh ja. Want we moeten natuurlijk ook praten. De Griekenland heel interessant. Ja, ja. De vrouwen komen alle hier. Ja. Nou, Del, want die kleinen die binnen dus nog wel uit Griekenland komen. Dat is nog Ja, wel ja, slag op maar die. ik blijf ook met Griekenland werken, want ik kan prima met z'n allen weg en ik ben prima mensen. En die overigens gewoon met 67 jaar met pensioen gaan. Nou, zondagavond om 7 uur begint de show in het NHL. Dit is een hele kleine greep eruit. Het is eigenlijk maar 2 stuks. En ik laat in de vaste collectie laat ik ongeveer 360 stuks zien. En dan in Haute Couture bij de 30 stuks. Nou, de show wordt gigantisch. Ik heb 27 prachtige mooie meiden rondlopen. Ik laat ook even zien dat mijn kleding, hè, daar staat mijn man bijvoorbeeld. Mijn kleding Ja, is ook de... Dat is je waarste wel. Ik ben het ook onder, want als je t-shirt zit erop, ja, dan is nog heel veel praten. Jongens, dit wie neemt ontnaaien wie vreet. En applaus voor die model. Ja,